hieltijd meer toeristen nemen een drone mee op vakantie in het waardgebied. Dat smiet voor thuis mooie plaatjes op, maar breedvogels hebben er een soort les van. Dat blijkt uit recent onderzoek van de Rijksuniversiteit Grijns. Omdat deze maand het breedseizoen begint, roept de organisatie Visit Wadden uit Ljouwert toeristen op haar drone ten thuis te laten. Wat we zien, er zit een videootje, staat op onze website. En daar zie je eigenlijk dat de kluut die wegvliegt, dat hij ook 2 kleine kuikens achterlaat en 2 eieren achterlaat. En die kluut die komt pas na ongeveer 20 minuten weer terug. En dan zijn dus die kuikens al ongeveer een beetje aan de wandel. Die zijn dus ook heel erg kwetsbaar voor roofdieren of voor de elementen inderdaad. Dus ja, in die zin is dat dus wel erg. Want je laat eigenlijk 2 pasgeboren baby's achter. Dat zou je thuis ook niet snel doen. En dat veroorzaken we nu zelf wel in de natuur. Om het goede voorbeeld te aan, maakt de organisatie zelfs echt geen gebruik meer van droombeelden. Ja, mag het wel, mag het niet. Is het soms best een beetje moeilijk om te zoeken van waar vind ik nou eigenlijk de wet en regelgeving. Dus hebben wij voor onszelf in ieder geval besloten, wij gaan niet meer drones inzetten. Ook niet met fotografen, met videografen. Die vragen we inderdaad om hun drones thuis te laten. En we doen die oproep ook aan meer mensen, zodat we, als het niet duidelijk is, dan maar niet. Visit Wadden is een toeristische organisatie en had zelfs geen handhavingsvoeg. De oproep is dus dwingend, maar ook vrijblijvend. Ja, het is natuurlijk vrijblijvend en vrijwillig om te kijken of mensen dit gaan volgen. Maar we hebben de eerste reacties al wel binnen gehad van partners die zeiden van wij hebben het goed dat jullie hier aandacht aan besteden en wij gaan het idee ook volgen. Dus ja, ik denk eigenlijk dat we hopelijk met zo'n olievlek best een heleboel mensen bereiken. Maar dan missen we wel al die hele mooie plaatjes vanuit de lucht. Ja, klopt, die mis je dan. Maar ik vind dat het plaatje niet belangrijker is dan het welzijn van die vogels.